James Ramlal, 26 januari 1935, district Suriname, 19 december 2018, Paramaribo. Dichter, cultuurman, vormingswerker. James Bai Ramlal vertrok in 1959 naar Nederland, behaalde zijn hoofdakte en studeerde Nederlands, pedagogiek en dramatische kunst aan de Rijksuniversiteit Utrecht. In 1971 promoveerde hij aan de Savitribai Phule Universiteit, India, tot doctor in de wijsbegeerte. Terug in Suriname in 1972 werd Ramlal in hetzelfde jaar initiatiefnemer van het Nola Hatterman Instituut en onderdirecteur van het Cultureel Centrum Suriname, CCS. In 1975 werd hij CCS-directeur. Ramlal was medeoprichter van de Volkshogeschool NAX, een centrum voor sociaal-culturele vorming van volwassenen. Het succes hiervan inspireerde hem tot de oprichting van het vormingscentrum Caribbean Center. Ramlal was onderdirecteur en daarna van 1996 tot 1998 waarnemend directeur cultuur van het ministerie van Onderwijs en Volksontwikkeling. In die functies zette hij zich in voor het aanknopen van buitenlandse relaties en voor Surinames deelname aan opeenvolgende edities van Carifesta, het Caribisch Kunstfestival. Als Bai publiceerde Ramlal zijn eerste gedichten in 1962. Voor zijn dichtbundel Windu, 1982, kreeg hij de Surinaamse Staatsprijs voor Literatuur, 1980 tot 82. Hij ontving de Gazon Matoja Award in 2003 en de Vedanta-prijs van het Jan Adin Fonds in 2011. Ramlal werd met staatseer begraven.